In een compostvat kun je heel wat afval uit de keuken met een klein beetje tuinafval verwerken. Een compostvat neemt maar weinig plaats in beslag. Kies liefst een bescheiden plek achter een haag, een tuinhuis of een tuinwand, zoals hier. De meeste vaten hebben een geperforeerde bodemplaat. Deze verbetert de verluchting. Plaats hem op een vlakke ondergrond van betontegels. Laat een spatie van 2 cm tussen de tegels. Op de bodemplaat past de bovenkant van het vat, een deurtje en een deksel. Voor het eerste gebruik leg je onder in het vat een laag van gehaksel snoeihout, twijgjes of fijne takjes. Ook dit verbetert de verluchting. Vervolgens vul je het vat geleidelijk aan met keukenresten. Telkens je dit doet, voeg je materialen toe die de luchtcirculatie bevorderen, zoals twijgjes, takjes, blaadjes of verhakseld snoeihout. Van deze materialen leg je dan ook best in de winter een voorraadje aan. Eens het vat half vol is, begin je met beluchten. Je prikt de stok in het materiaal tot op de bodem, draait een kwart slag en trekt hem terug omhoog. Zo creëer je luchtschouwen. Tegelijk trek je compostorganismen uit lagere plaatsen in het vat en terug naar boven. Merk je dat wat je naar boven haalt droog is, zorg dan voor extra vocht.